Mama, kan iemand echt op 1 dag 1000 goede daden krijgen? Ja, mijn zoon, dat is heel eenvoudig. Eenvoudig? Hoe dan? De boodschapper van Allah, vrede zij met hem, zei: wie 100 maal tasbih zegt, Subhan Allah, heilig is Allah, vrij van elk tekort. Voor hem worden 1000 verdiensten opgeschreven. En als die verdiensten niet worden opgeschreven? Dan worden 1000 zonden van hem uitgewist. Dan zal ik zeggen, Subhanallah, Subhanallah. Goed gedaan, mijn zoon. Het gedenken van Allah is iets groots. Subhanallah, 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 Subhanallah.